Goedenavond, welkom bij deze nieuwe aflevering van STVS Studio Sport. Nou, vanwege CONCACAF verplichtingen ook van Robin Hood en onze nationale seniorenselectie, die bevindt zich momenteel in Nederland. Ja, een aantal wedstrijden die zijn dus hebben niet plaatsgevonden het afgelopen weekend bij de Surinaamse voetbalbond. Nou, de wedstrijd tussen Transvaal en Botopassi die was dus gescheduled voor zaterdagavond in het André Kamperveen Stadion. Nou, de supporters van Transvaal die waren natuurlijk aanwezig in het André Kamperveen Stadion. En ja, ook de spelers van Transvaal en de technische staf. En ze hebben lekker de tijd gehad om zich op te warmen. En ja, de arbiter voor die wedstrijd en zijn assistenten die kwamen dus ook op het veld. Nou, de spelers van Transvaal die hebben het publiek netjes gegroet. Maar wie we niet zagen was de tegenstander van Transvaal. En dat is de ploeg van Botopassi. Nou, we hebben begrepen dat ze pech hadden met een bus. Ja, die onderweg in de steek gelaten heeft. Maar goed, niemand kwam daarna meer opdagen. En na een kwartier wachten vloot dus de arbiter de wedstrijd af. En Transvaal wint dus reglementair van de ploeg van Botopassi. Het is ook wel bekend dat Botopassi inmiddels gedegradeerd is naar de tweede divisie. Dus het was wel te verwachten dat de ploeg niet zou komen opdagen. Ja, waarvoor ga je dan nog spelen, dachten ze. We zijn eenmaal al gedegradeerd. En ja, het heeft in principe geen zin meer om te spelen. Maar zo ziet u weer. Een paar weken geleden zei ik het nog. Ja, we zijn niet serieus in Suriname als het gaat om richting Prof League. En dit zijn een van de zaken die je niet kunt maken als straks de Prof League, mocht het inderdaad ook werkelijkheid worden in Suriname, dat je dit soort zaken niet kan krijgen. Nou, we hadden toch wel andere wedstrijden die wel gelukkig wel door zijn gegaan. Onder andere Voorwaarts, die nam het op tegen Santos. U weet, Voorwaarts, die vierde afgelopen donderdag haar 100-jarig bestaan. En ze wonnen dus van de ploeg van Santos met 3-0. West United tegen Brocky werd gewonnen door West United met 4-1. SNL die won van Notch met 3-1. Akokonot en Nissan 42 speelden gelijk 2-2. En Transvaal Botopassi ging niet door, omdat Botopassi dus niet verscheen. En WBC die wint dus met 1-0 van de ploeg van Papatam. Aanstaande zaterdag wordt dan de competitie verder voortgezet. Bij de Surinaamse basketbalassociatie hebben we dus gehad de heren hoofdklasse finale. De vierde game, want de ploeg van de Rutgers die had een 2-1 voorsprong genomen. Eén wedstrijd nog scheidde hun van het kampioenschap bij de Surinaamse basketbalassociatie. En die wedstrijd konden ze natuurlijk winnen afgelopen zondag in de Anthony Nesty Sporthal. Maar de ploeg van SCVU die kwam heel sterk terug en bracht dus de seriestand op 2-2. Als we kijken naar de ruststand in deze wedstrijd, 41-17 voor de ploeg van SCVU. Ze winnen uiteindelijk met 85-53. De topscorer bij de ploeg van SCVU was Oscar Patterson met 21 punten. En Kelvin Monko van Rutgers scoorde er 12. Morgenavond wordt de vijfde en beslissende game gespeeld. Ook in de Anthony Nesty Sporthal. En de ploeg van de Rutgers heeft de kans om voor het eerst in hun geschiedenis kampioen te worden van de Surinaamse basketbalassociatie. Maar het kampioenschap kan ook gaan richting SCVU. Dat maakt het dus morgenavond heel spannend in de Anthony Nesty Sporthal. Onze nationale U15 selectie die heeft inmiddels ook al 2 wedstrijden achter de rug. Nou, de eerste wedstrijd verloren ze van Guatemala met 0-1. En u ziet wat beelden van de ontmoeting tussen Suriname en Guatemala. Nou, vanmiddag verloren ze ook van Haiti. En de selectie verloor ook met 1-0 van de ploeg van Haiti. We are just getting set for game number 2 here in Group B. It is Guatemala. Guatemala facing Suriname here on field number 12 in Bradenton, Florida. Rodriguez now gets it ahead. Molina looking for Trigueño on the far side.
Trigueño trying to get a shot off. A diving save by Funkel. Another chance in. This one missed. Is it a handball? And it is. A bad and unlucky deflection here for Guatemala. And it looks like it is Cristian Estrada to stand over it. Big development just before halftime. Referee Raul Duarte issuing some final instructions to Jonathan Funkel in goal. Estrada stepping up. And it's saved by Funkel. A great diving save to his left, denying Guatemala and keeping this game scoreless. But now the cross in towards the back post, and it finds the corner. Estrada make amends. Just a great ball in here from Villalobos. And towards the back post. And Estrada did not miss that one. Makes amends for the miss from the spot. En dan het wereldkampioenschap korfbal, momenteel gaande in Zuid-Afrika en eindigt op 10 augustus. Nou, de korfbalselectie van Suriname, die nam het vanmiddag op tegen Engeland en we wonnen van de selectie van Engeland. Daardoor heeft Suriname zich geplaatst voor de kwartfinale van het wereldkampioenschap korfbal. Nou, even nog een babbeltje met Gerrit van Dijk, die blikt natuurlijk even terug op dit toernooi. The captain of this new Suriname team in your first World Championships. Gerald, tell me about the story, how you got Suriname to the World Championships. Well, it started 2 years ago, and we just wanted to, because Suriname didn't have a federation, so we started the quest, and in August 2017 we got our first team, and then we found out we had to play qualification games in Colombia, Cali, to get here. So we got a team, went to Cali, we won with the Dominicans, getting a good second place. Yeah, good team. And that's when the journey started. And so now you're here, how far can you go? What can you do? Well, I think with this team everything is possible. But as you said, it's our first time at the World Championship, so we got a lot of pressure. We got the Suriname people who are very proud people. We got them, we feel the pressure as well. So we just want to have fun and let the world know what Southern America Korfball is like. Well, there's so many people in here excited for you. We really want you to do well. Good luck for the game. Yes, thank you. Thank you. Yeah, I will. Onze nationale senioren selectie bevindt zich momenteel in Nederland voor trainingsperiode. En ze hebben dus de eerste wedstrijd reeds verloren tegen Almere. En morgen wordt dan de tweede oefenwedstrijd gespeeld. Nou, de afgelopen dagen was de selectie te gast van Ajax. En ze waren dus in de arena. En ze hebben natuurlijk ook wel wat foto's gemaakt met spelers van Ajax. En ze waren ook aanwezig tijdens het Kwaku Festival. En daar hebben ze dus ook kennis kunnen maken met de Surinamers die daar in Nederland wonen. Nou, een goede kamp, trainingskamp dus voor onze nationale seniorenselectie in Nederland. Na de reclamebreak zijn we dan bij u terug en dan kijken we naar de ontmoeting van Arsenal of Barcelona.